Protestliedjes en lesgevende ouders. Het onderwijs staakte vandaag. Het is woensdag 6 november. Dit is Zeeland Nu. Toezegging van de minister is niet genoeg. Opnieuw drugsvondst bestemd voor Vlissingen. En de radio is jarig. Dames en heren, goedenavond. Minister Slop van Onderwijs heeft al gezegd dat er geen extra geld meer komt voor het onderwijs. En toch weerhield dat de leraren er vandaag niet van om actie te voeren. In Zeeland werd op meer dan de helft van de basisscholen geen les gegeven. Sommige waren helemaal dicht en bij andere scholen was een alternatief lesprogramma bedacht. We willen graag doorgaan, meer geld blijft een strijd. Leerlingen verdienen les, dat is onze topprioriteit. Er is nu een leraartekort en dat wordt steeds groter. Met als uiteindelijke gevolg dat onze kinderen misschien niet eens meer naar school kunnen. In het uiterste geval. De stakers in het onderwijs gingen vandaag niet massaal naar Den Haag, maar bleven veelal thuis, hielden ludieke acties of organiseerden een manifestatie, zoals hier in Vlissingen. We willen vooral met regionale manifestaties laten horen dat er echt iets aan de hand is. En leraren staken niet zomaar, die doen dat alleen maar als het echt niet anders kan. Mijn vaderschapsverlof duurde een week en in die week hebben er 4 mensen voor de klas gestaan. En het waren allemaal mensen die eigenlijk individuele leerhulp geven bij ons op school. Dus dat kwam allemaal te vervallen. Leerlingen verdienen les, dat is onze topprioriteit. Er zijn 196 basisscholen in Zeeland en meer dan de helft daarvan is vandaag dicht en doet mee aan de acties. Naar aanleiding van de onduidelijkheid afgelopen weekend over het wel of niet doorgaan van de acties, hebben een stuk of 5 scholen toch besloten om vandaag open te gaan en les te gaan geven. De meeste scholen zijn helemaal dicht, maar een aantal scholen laten hun leerlingen toch naar school komen en voeren op een ludieke manier actie. Zoals hier bij de Tweemaster in Goes, waar vandaag ouders voor de klas gaan staan. De mier. Heel goed. De mier. De mier, goed zo. De mier. Ja, heel leuk. Er roept iemand of hij wat mag drinken. Oh, ja. Maar hij doet het al. Nou, ik denk dat het wel goed gaat. Ik heb ze net even weggezet om dit interview te doen en ze gaan flitsen. Maar ja, je ziet hoe snel dat zelf eigenlijk gaat. Ze weten precies wat ze moeten doen. Aan een arts vraag je ook niet van, goh buurman, ik heb het vandaag te druk. Wil jij eens even de operatie van meneer A overnemen? Ik heb zelf 3 kinderen, dus ik zie genoeg op die scholen. Het is heel druk en heel pittig, denk ik. Ik vind het een beetje gek dat ze vinden dat ouders voor de klas moeten staan. Als ze helemaal niet weten hoe je leraar of lerares moet zijn. En ze geen opleiding hebben gevolgd en dus ook niet de leer kunnen eigenlijk. Ik werk bij het waterschap als operator. Dan ben ik de hele dag alleen, lekker rustig. Op een zuivering, dus iets heel anders en ja, niet te vergelijken. In totaal hebben vandaag 6 ouders voor de klas gestaan bij de Tweemaster in Goes. Opnieuw is in de haven van Rotterdam cocaïne onderschept die onderweg was naar Vlissingen. De 750 kilo drugs zat in een container met bananen uit Ecuador. Het Vlissingse bedrijf waar de container naar onderweg was, heeft volgens de douane niets met de smokkel te maken. De douane deed de vondst overigens al op 31 oktober, maar maakte dat vandaag pas bekend. Goed nieuws voor Joodse begraafplaatsen. Ze krijgen extra geld van het Rijk voor onderhoud. In Zeeland zijn er 6. 1 in Goes, 2 in Middelburg, 1 in Zierikzee en 2 in Vlissingen. Deze is er echt heel slecht aan toe. Het is eigenlijk wel het slechtste aan toe van al onze begraafplaatsen. De andere zijn eigenlijk allemaal best wel redelijk goed. Wel mooi en goed onderhouden. Het Rijk stelt in totaal 2,5 miljoen beschikbaar. Hoeveel Vlissingen krijgt is nog niet duidelijk. We hebben een keer een schatting laten doen. Toen was het al zo rond de 19.000, 20.000 euro. Dus ja, dat is, ja, en het is natuurlijk heel veel werk. Al die steden moeten gelicht worden. Er moet gekeken worden hoe ze goed in elkaar gezet kunnen worden en zo. Dus het is best wel heel veel werk en heel veel geld. En er gaat ook ja, heel veel tijd in zitten. De politie heeft een jongen opgepakt die ervan verdacht wordt de scholieren in Terneuzen te hebben opgestookt om te gaan vechten. Het gaat om een 15-jarige jongen uit Oost-Soeburg. Hij was volgens de politie zelf niet betrokken bij de steekpartijen, maar heeft de boel wel opgestookt door berichten over de ruzie te verspreiden. De politie doet al weken onderzoek naar de zaak.
En de arreslee die in 1953 tijdens de watersnoodramp wegspoelde uit een schuur op Schouwen-Duiveland is vandaag overhandigd aan het Watersnoodmuseum. Tientallen jaren stond de slee in hotelrestaurant De Kampveerse Toren in Veren. De uitbaters konden er maar moeilijk afstand van doen. Voor ons is het best een emotionele beslissing geweest. Als je zoiets bijzonders in je zaak hebt en met zo'n mooi verhaal eraan vast. Hier op deze plek kunnen ook heel veel mensen van genieten. Dus nee, hij staat hier prima. En woonzorgcentrum Theo van Doesburg in Vlissingen doet een proef met de zorgrobot. Ja. Oeh, het is lief. Wij kijken graag naar de tv. Soms vallen wij samen in slaap. En als ik wakker word, hij ook. Ik zeg, we zijn in slaap gevallen. En toen begon hij te lachen. Oké, buddy, ga maar dansen. De robot maakt deel uit van een internationaal experiment. Onderzoekers willen weten of robots van waarde kunnen zijn voor ouderen die zelfstandig wonen, maar die wat gezelschap en ondersteuning kunnen gebruiken. Wat ik mis thuis, heb ik in hem. Het redt misschien wel mensenlevens. Drones die inspecties uitvoeren in plaats van werknemers. Ronic Inspectioneering uit Bruinisse is met hun drones genomineerd voor de Zeeuwse innovatieprijs Emergo. Op hoogte werken en werken in afgesloten ruimtes is gevaarlijk. Mensen kunnen bijvoorbeeld vallen of stikken. Maar met deze drones is dat risico verdwenen. De drone kan inspecties uitvoeren zonder dat er iemand voor hoeft te klimmen of een gevaarlijke ruimte in moet. Het overgrote deel van de ongelukken die in de industrie plaatsvinden, die vinden eigenlijk plaats door die twee hoofdzaken. Werken in besloten ruimte en op hoogte. Het bedrijf heeft verschillende inspectiedrones. Sommige gaan langs de wand of een dak omhoog en daarbij wordt een gel ingebracht zodat de meting goed gedaan kan worden. Andere drones klikken zich vast aan een balk, zoals hier te zien is. Ze kunnen dan bijvoorbeeld met een borsteltje het oppervlak schoonmaken. Daarna kan nog goed gemeten worden hoe dik bijvoorbeeld een wand is. Het klinkt simpel, maar is behoorlijk innovatief. We hebben in april de Europese prijs als meest innovatieve dronebedrijf van Europa gewonnen. En we zijn laatst in de top 100 beland van de Kamer van Koophandel. Als innovatieve bedrijf zijn we nummer 8 geëindigd. Het bedrijf Ronic is gevestigd in Bruinisse en de drones worden gebouwd in Vlissingen. Ze zijn nu actief in 5 landen, maar de ambities van het bedrijf gaan veel verder. Volgend jaar komen er nog 9 landen bij, zoals Australië, Kazachstan en Indonesië. Er worden lokaal bedrijven opgeleid die daar de markt moeten gaan veroveren. En of ze gewonnen hebben, de prijs wordt vanavond uitgereikt tijdens de Contacta in Goes. De uitslag vind je op onze website omroepzeeland.nl. De radio bestaat vandaag precies 100 jaar. Op 6 november 1919 werd door Hanso Itzerda vanuit zijn huis in Den Haag de eerste radio-uitzending van Nederland verzorgd. En dat werd vandaag gevierd bij Omroep Zeeland met een radiowedstrijd voor jong talent en ook met een weerzien met oude bekenden. In de afgelopen 100 jaar was de radio natuurlijk ook gewoon heel erg belangrijk. Zo zorgde Peter Hosveld er tijdens de watersnoodramp voor dat Schouwen-Duiveland contact kreeg met de buitenwereld door een noodzender te bouwen. Een hevige orkaan samenvallend met een springvloed bracht op 1 februari een ramp over Nederland. Een ramp die een nog niet vast te stellen schade veroorzaakte en helaas vele tientallen mensenlevens kostte. Hoe lang bent u bezig geweest met het bouwen van die zender? Het is natuurlijk zo, je moet eerst de spullen bij elkaar zoeken die je denkt te kunnen gebruiken. En als je dat dan voor je hebt, dan begin je te improviseren. Hè, want alles moest op een plank gebouwd worden. Ja, zeg maar dat ik eigenlijk ruim 4 uur nodig had om de eigenlijke zender werkend te maken. Nou, en toen kon ik dus echt gaan zenden. Dit is PA0ZRK. Dit is PA0ZRK. De eerste keer dat u contact probeerde te maken met de buitenwereld. Ja. Hoe ging dat? Wat zei u?
wat ik dan zei, nou, ik had dat ding in mijn handen, dat zie je op die foto. En dan was ik in contact. Hier, noodcenter Zierikzee. Hoort u mij? En toen schakelde ik over op ontvangst, terug. En toen knalde meneer Kunst uit Middelburg, dat was ook een zendamateur, die knalde eruit. Ik ontvang u. Ogenblikkelijk vliegtuighulp dus verzocht voor Zierikzee. Een docent gegeven Zierikzee aan. Dan laten we dit kanaal met Den Haag hou ik vrij. Het moment dat u contact had met de buitenwereld, wat voelde u? Wat ging er door u heen? Ik heb zitten grienen. Ik heb zitten huilen, want die spanning was zo krankzinnig. Met wie heeft u allemaal contact gehad? Oh, dat is niet te beschrijven. Dat is niet te beschrijven. Dat zijn honderden contacten geweest. En tussendoor die droppings van die vliegtuigen. Want u heeft ook contact gehad met piloten? Ja, zeker. Het was zo. Ik had dus contact gezocht. Kijk, het was natuurlijk urgent dat er hulp moest komen. U heeft hem ook gewaarschuwd, die piloot, want het ging ook mis. Ja, dat heb ik op een bandje staan. Hallo, vliegtuig boven Zierikzee. U gooit de daken stuk. U dropt verkeerd. U moet precies op het havenplein, dat plein hier midden in de stad, daar moet u op werpen. Blijft u steeds contact met mij houden, dan kan ik u aanwijzingen geven. Hebt u dat, die P0ZRK, over? Ik kreeg bijvoorbeeld een boodschap door, ja, daar zitten mensen op een dak. Hè? En dan kon ik die piloot als het ware vertellen hoe die moest kijken en hoe die mensen kon vinden. Er is daar namelijk een dorp waar alle bewoners dreigen te verdrinken. En er moet ogenblikkelijk vliegtuighulp komen. Als u nou op die periode terugkijkt, hè? Achteraf, bent u dan trots? Eigenlijk wel. Ik ben trots op dat ik dat heb kunnen doen. Nou, en dat heeft enorm veel resultaat gehad. Waar u dus een belangrijke bijdrage aan heeft Ja, geleverd. en dan ben ik er trots op dat ik daar aan heb meegewerkt. Er was vandaag geen wind, zoals je kan zien. En af en toe waren er ook even geen wolken. En dan kon je de zon even zien. Het werd een graad of 11, 12. Morgen dan valt er in de ochtend flink wat regen. Daarna wordt het droger. Vrijdag wordt het een mooie herfstdag. Met flink wat zon, stapelwolken. En wel lokaal een kleine bui. Straks een uitzending van Zeeland Veilig over de scheepvaart. Ik dacht, dit gaat niet goed. Dit gaat niet goed. En ook al komt hij dan rustig de kant op. Ik weet niet wat er in het schip gebeurt. Waarom stuurt hij niet uit? Wat voor paniek is er? Is er misschien een machinekamer, brand of zoiets? En dat met een chemicaliëntanker? Nou... Het hele verhaal zometeen. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Jordi Huurne. En ik wens u nog een fijne woensdagavond.